gescheurd. Aanstaande zaterdag staat Bring the Noise geheel in het teken van Nederland met als thema de Dutche Bos. En zo reizen we dus ook af naar een typisch Nederlands festival in de Achterhoek, namelijk de Zwarte Cross. Bestel maar, bestel maar, bestel maar. Je weet dat ik het niet kan loten. Nog eventjes en dan begin ik. En in het Nijmeegse Goffertpark zingen we mee met Tino Martin en Frans Bauer tijdens Puur Hollands. En in Door Roosje spreken we met Rowan Herzen. Ja, het raarste is, maar ik moet er de laatste tijd, word ik er veel aan gevraagd, van Pinkpop, dat was de eerste keer in 92. Dat was raar, omdat er stonden allemaal jongens uit Limburg met een groot spanbord. Of een doek, don't fuck with limbo's, weet je wel. Bij zijn is meemaken, zaterdag om 4 uur op RN7, Bring the Noise, The Revival. Ik heb echt last van hooikoorts, man. Zo. Na Bring the Noise kun je nog even lekker nagenieten in Him After Noise. De beste muziek die voorbij kwam in de uitzending of binnen het thema hiervan. Dus leef je uit, vertel in geur en kleuren. En laat het maar gebeuren. Geniet, het leven is zo mooi. De ideale afterparty van Bring the Noise is Him After Noise. Iedere zaterdag 5 uur na Bring the Noise. Dit is Rowan Herzen en jullie kijken naar Bring the Noise.